maar hoor. Ja, zo dan misschien. Maar gast. Ja, moet ik ook denk ik wel flippen man. Ja, ça va. Ah, lekker. Ah. Yes. Bar. En straks wil ik exit bar. Yes! We hebben hier een klein kindje. Hij gaat rijden, bro. Wacht hè. Zit dat goed op je helm? Ja. Wacht hè. Kijk snel maar. Het komt rijden, jongen. Wacht hè, probeer dat wel af en toe over je hoofd te doen. Hè. Nu is de missie tricks krijgen on repeat. En nee, we gaan niet grinden, want dat is absoluut ijs. Ah. En die was clean. Fuck. Tuurlijk even clean aan. Yes. En nu gaan we jibben. Footplant. Bars weer. Kan. En het hier zo, zoals in de video zo. Wacht bro, wacht. Even een beetje. Beetje tijd. Je zit nu wel op de YouTube video hè? Ja. Moet je iets zeggen? Ja. Ja, zeg.
Hier op de camera. Hallo. Yes. Damn. Ik kan het niet echt de hard daar tegen. Oh ja. Maar gaat daarmee grinden. Dat is ervoor gemaakt, hè? Waarvoor waar de fuck dient dat dan anders voor? Oh. Ah, dat voelt het. Oh, dat klopt. Yes. Ah. Dat is niet goed. Opnieuw. Wat eet ietsje? Gast. Yes. Ah. Ja. Kom aan. Kom aan. Man. Ja, trainen op. Ga je dan. Yes. Oh putain, first try. Ook lekker volle lading. Oh, gasolina. Dus ja, tot ziens.
daar praten we niet over.